Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2023. Tijdvak 1. Pergunta. In de voormalige Nederlandse Antillen bestonden meerdere bestuurslagen. Geef 2 argumenten waar het bestaan van meerdere bestuurslagen de voormalige Nederlandse Antillen in de voormalige Nederlandse Antillen een goed bestuur stoorde. Een aantal dingen zijn daarin belangrijk. Anti-Hollandes no existir más. Ela stop de existir na 2010. Het bestaat niet meer sinds 2010. Meerdere bestuurslagen. Pa Reino Hollandes. Pa anti-Hollandes. Y pa Islanan. Multiple nivel de gobierno. Y 3. Is aquí. Meerdere bestuurslagen. Astroba bon gobernación democrático. Is aqui. Astroba bon gobernación democrático. E a pergunta está de com. Dus motibunan 2 redenen waarom dat het geval was. Ja? E aqui não boto mira pergunta para papimento. Existência de com a existência de múltipla capa de governo de ex-anti-holandês a interferir com bon gobernación democrático. Papimento. E contestar. Door de 2 bestuurslagen, een eilandsbestuur en een landsbestuur, moesten dubbele taken worden vervuld. Dit kostte meer geld dan de kleine eilanden, zoals Saba, Bonaire, Sint-Eustatius en Aruba hadden. Dus hier zie je een aantal kleine eilanden. En daar moesten dus dubbele bestuurstaken worden vervuld. Zoals op Bonaire, zoals op Saba en Sint-Eustatius, zoals je daar ziet. En dat was meer geld dan de kleine eilanden eigenlijk hadden. En het tweede deel van het antwoord. Wanneer Nederland daarom financieel de eilanden ging steunen, ging helpen, ging dat ten koste van de autonomie van de eilanden en daardoor ook van het democratische proces. E o danza di Holanda hasta stroba e processo democratico di Islanan. Ja, dus financiële hulp ging ten koste van de autonomie en daardoor ook van het democratische proces. Ayo, itekiratu.